speciaal himteam liek het vertuten te dwaan. De politie in Nederland had verliezen meer himkwekerijen oprollen als in 2017. En smeltend is zwaar het voor grote lekkages in Tialf. Welkom, dit is Kijk op Friesland van maandag 8 april. De politie in Nederland had verliezen 32 himkwekerijen meer ontmantelen als het ieder var. In totaal zijn er 436 himkwekerijen oprollen. Daarmee is het noorden van Nederland een uitzondering. In andere provincies rollen de politie juist minder himkwekerijen op. Dat het mogelijk te krijgen, maar het feit dat de politie in Noord-Nederland een speciaal himteam heeft. Dat er hier meer kwekerijen ontmantelen binnen, wil nevens de politie net zeggen dat er ook meer kwekerijen binnen of wien. Wat je niet ziet, weten we niet. De opgerolde kwekerijen zijn niet alle kwekerijen, zo zei de politie. Het reetrietseizoen zit erop, ek in Tialf. Dus kan het ijs eruit. Maar het smelten zwaar het vaak grote wetteroelest in de tunnel onder de baan. Het lekt zo bot dat het wetter in grote containers opvangen wordt. Nevens de zakkundigen komt er toch een oude beschadiging in de tunnel. Dat zit er al sinds de nijbouw. Verleden weekend waar het WK e-speedway houden. En dat wie het laatste evenement van het seizoen van Tialf. Daarna wordt het ijs altijd voorthellen. Na aanleiding van het e-speed racen leidt er goed 1 miljoen liter water op de baan. Nevens ijsmaster Boomsma is het net raar dat dat voor lekkages zorgt. Lipaaien uitbreiden in een breedmachine. Willem Bochstra van Snits en zijn maat Age de Jong hier en daar een ontheffing voor aanvragen. Maar de provincie had geen taststemming jong. De Jong had op zijn terrein een skinnegout om zijn machine steen. Het gebruik daarvan had hem in het verliezen al een keer een inval van de politie opsmieten. Hij kreeg een boete van €1000 onder betingst. Bochstra vindt het schande dat de provincie hem geen taststemming jouwt. Nou ja, wat ik snap is dat ze zeggen, dit is uiteindelijk net de methode. Ja, zij willen eigenlijk de biotoop van het land zodanig aanpassen dat die vogel hem daar weer thuis valt. Ik denk dat zo het allermooiste was. Dat vind ik natuurlijk. Alleen ik denk dat door de 20 hier, voordat je zo hier binnen, in die tussentijd mooie wat. En dan is dit een mooie overbrugging. 2 lieden hebben 50 aaien uitbreid en daar ben ik 50 jongen uitkomen en die ben al hier uitvloeien. Dus ja, het werkt. Wat we net weten vanzelf, dat is wat er dan met die jongen gebeurt. Dat je ook direct staat, dat er moet onderzoek naar komen en daar is men ik maar bezig. Ljouwert krijgt in juli een buurtcamping. In het Abinga-park kunnen zo'n 100 mensen uit de buurt haar een tent zien opzetten. De camping is bedoeld om mensen meer met elkaar in contact te brengen. Op dit plein komt eigenlijk alles waar men terecht kan voor de activiteiten en voor informatie. Dus hier komt een centrale tent. En de tentjes komen meer daarachter. Dus echt hier een paar. En dan ga je het water over en dan heb je nog een heel stuk. Het idee komt van Esther Jansen en Sanne Kroesen. Ze zeggen op Facebook het verhaal van de buurtcamping voorbij komen dat op orenplakking in Nederland al langer bestaat. Toen zijn we gewoon lekker door de stad gaan rijden van goh, wat zijn er eigenlijk allemaal voor parken in Leeuwarden en wat is leuk. En toen kwamen we uiteindelijk bij het Appingapark terecht. En dan ga je natuurlijk kijken van wat voor wijk is het project hier geschikt. Natuurlijk is verbinden overal mooi, maar is het een goede wijk om mensen met elkaar te verbinden? Het Abingapark en de wijk Huzum bieden daarvoor het perfecte plak. De camping blijft 3 dagen staan. Van de 100 tenten is een tredde van bewoners in de week, een tredde van bewoners die geen geld hebben om zelfs een vakantie te gaan en een tredde van vrijwilligers. Bij de kust van Skilge wie vannacht een bijzonder tafereel te zien. Zeevonk. Het blauw opluchtende zeewetter komt wel vaker voor, maar het is nog wel heel betitend hier. Hier wie het bijgelijks een mannen letter. Zeevonk is een bolwarmig, eencellig organisme dat zorgt voor groen of blauw lucht in het wetter. Het komt benam van bij warm simmerwaar. Als zeevonk het beweegt, zorgt het een chemische reactie ervoor dat er lucht jouwt. Dat is bedoeld om vijanden aan te schrikken. En dan ben we daar onder het mooie meid iets waar. Of dat zo bleef, hier is Piet Paulusma. De zinnen blijft er de komende dagen bij, maar het wordt wel kouder. Joen en vannacht vrij helder waar. En dat betekent van vannacht een temperatuur om bij de 4 graden heen. Eerst na het eerste wind en die is matig en vrij krachtig. Morgen de zinnen erbij, haast volop en de temperatuur 11 graden. Maar het viel kouder aan, eerst na het eerste wind, matig en vrij krachtig. En dit weer, kijk op Friesland. Ik wens je nog een heel noffelijke joen.